In deze tutorial ga ik je tonen hoe je de MikroTik router kan gaan resetten zonder default configuratie. Het is zeer gemakkelijk. System, reset configuration, en we gaan hier niets gaan inladen. Maar wat vind ik belangrijk? Dat de firewall die hier wordt meegeleverd behouden blijft. Daarom ga ik hier een export van nemen en kan ik deze later gaan gebruiken om terug in te voegen in de MikroTik router. Ik ga hiervoor naar New Terminal en ik ga hier naar IP, Firewall, en nu ga ik deze firewall gaan exporteren. En ik geef hier nu in export, file is gelijk aan firewall 1 bijvoorbeeld. Ik geef deze naam firewall 1 en ik klik op enter. En wat heb ik gedaan? Als we naar files kijken, heb ik hier firewall 1 ingegeven. Zie je? Deze is dus geëxporteerd. En wat ga ik nu doen? Ik ga dit venster wat verkleinen en ik ga deze gewoon hier op mijn bureaublad gaan plakken. Het is dus een firewall rule die dus eigenlijk je netwerk en je router gaan beschermen. En nu ga ik over tot de reset. Dus ik ga naar System, Reset Configuration en ik vink hier No Default Configuration aan. En wil je de paswoorden of de logins gaan bewaren, kan je ook Keep User Configuration gaan aanvinken. En dan blijft bij System Users dit blijft dus bestaan. Oké, goed. We gaan dus resetten en we gaan op Yes klikken. Nadien kan je dus de MikroTik router gaan herconfigureren, maar je kan toch altijd de default firewall terug gaan importeren en op deze manier blijft je MikroTik router veilig. Oké, we wachten even tot de MikroTik router terug is opgestart. Oké, de MikroTik router is terug opgestart, maar ik kan hier niet gaan verbinden op het IP-adres. Hiervoor moet ik naar het MAC-adres gaan en ga ik gaan inloggen. Want wij hebben hier niks meer voor in te laden. Oké, dus deze router is totaal leeg. Maar vergeet niet, en is zeer belangrijk, om de firewall terug te plaatsen zodanig dat je netwerk en router veilig blijft. Oké, dit was het voor deze tutorial. Ik hoop dat deze informatief genoeg was en hopelijk zien we elkaar terug in een volgende tutorial.